met onze tweede song, die we op onze volgende LP gaan laten verschijnen, willen we een love song brengen aan de kwaliteiten die wij bij onze vrouwen zo dikwijls kunnen waarnemen. En een eerste goddelijke kwaliteit, waarvan we er straks bij het begin van de avond en er juist rond 12 uur van deeg hebben kunnen genieten, is u allen op het lijf geschreven. En daarover gaat ons eerste compleetje. Komt luister naar het lied dat wij voor u gaan zingen. Het is een tragisch lied over losbandigheid. Het gaat aan de neiging tot het kwaad, die kunnen ze niet bedwingen. Zo raken zij hun eer en reputatie kwijt. Zij kunnen het kussen niet laten. Zij kussen haast iedere man. Dat loopt ook zo ver in de gaten. Maar in de loop van de avond zijn onze ogen stilletjes aan opengegaan. En heb ik gemerkt dat sommigen, we kunnen dat niet echt een probleem noemen, maar toch blijkt dat er enkele zijn die de drank graag mogen. En daarover gaat ons volgende couplet. Twee hadden. Twee hadden daar voor het eerst geen aandacht aan geschonken. Want ach, wij dachten, weet het met de leeftijd wel. Maar toen na enige tijd de boot haast was gezonken, wij merkten dat ze telkens meer hadden gedronken. Toen vonden wij begon, nu is het gedaan het spel. Zij kunnen het drinken niet laten. Zij drinken als iedere dag. Dat loopt toch zo ver in de gaten. Maar het moet gezegd zijn, wij bevinden ons hier in aangenaam gezelschap. Naarmate de avond vordert en de drank mindert, stijgen de decibels. Een groot broeienis van kameraadschap en liefde. Maar wie goed luistert, hoort hier en daar toch af en toe een valse noot. En ik ben er straks eens langs Annick van Patrick gepasseerd. En ik moet bevestigen, iets waarvan dat ze altijd beweert dat zij dat goed kan, is helaas maar al te waar. En daarover gaat ons volgende complexje. Wat denken jullie wel? Ik hoor ze het straks al vragen. Wij drinken enkel maar voor de gezelligheid. Wat liefste wat ze doen, is zagen en veel klagen. En dat nu zeker voort, tot het einde van de dagen. Ach mannen, dat geraken wij vast nooit meer kwijt. Zij kunnen het zagen niet laten. Zij klagen haast iedere dag. Dat duurt tot het eind van ons dagen. Maar dat nu nog niet mag. Anderzijds, als we die lekkere gerechten bezien die ze ons hier deze avond hebben voorgeschoten, dan moeten we toegeven dat ze ons toch in de watten hebben gelegd. Ze hebben daarvoor een beste kwaliteit boven gehaald en een beste beentje voorgezet. Maar, zoals zij maar al te goed weten, de liefde van de man gaat nog altijd door de maag. Maar mannetjes, je mocht nooit vergeten dat de liefde van de vrouw vooral langs onze portemonnee gaat. En daarover gaat ons volgende coupletje.
en eerlijk, ja het is waar. Voor hen is het ook geen lachje. Het leven brengt voor hen nog heel wat kommer en kwel. Want steeds weer moeten shoppen, niet leuk hoor, of wat dacht je? En als wij het willen doen, zeggen zij, ja dat mag je. Maar pak dan toch maar liefst uw eigen bankkaart bij. Zij kunnen het shoppen niet laten. Ze shoppen als iedere dag. Daar moeten wij heel veel voor laten. Maar we moeten eerlijk zijn, mannetjes. Dat is een goed punt. Onze madame hebben een heel druk leven. Al dat shoppen en zo is zeer vermoeiend. En we zouden dan nog vergeten, al wat daar nog bij komt, we nooit aflaten de inspanningen om hun conditie op peil te houden. Alhoewel we daar achteraf s'avonds thuis niet veel meer van merken. En daarover gaat het volgende coupletje. Er is een vaststaand feit, ze hebben een druk leven. Ze hebben nog zoveel van die verplichtingen. De markt op BBB, dat is niet voor het leven. Op yoga en café, daar moeten ze alles geven. Wie hoopt dan op seksueel verrichtingen? Om een lang verhaal kort te maken, wij naderen trouwens de volgende activiteit. Het wordt hier tijd om onze beste mensen uit te drukken en onze goede voornemens voor het nieuwe jaar kenbaar te maken. Oké, dan gaan we. Wij beloven plechtig dat wij u in het volgend jaar. Wij beloven plechtig dat wij u in het volgend jaar zullen bijstaan in uw zware taken en dat jullie mogen blijven genieten van onze welgemeende aandacht. Geen inspanning zal ons te veel zijn om onze madame op het juiste spoor te houden. En daarover gaat ons volgende complexje. Dit is het eind van het lied dat wij moesten verzinnen. Het was een tragisch lied over losbanden. Het gaat hier over dames die wij nog steeds beminnen. De neiging tot het kwaad, die kunnen wij bedwingen. Wij willen onze dames zeker nooit meer kwijt. Wij kunnen niet zonder ons vrouwen. Dat merken wij iedere dag. Wij zouden van veel kunnen houden.